Ik kan jullie alvast meedelen dat onze platenmaatschappij er heeft voor gezorgd dat de videoclip dit nummer vanaf vandaag op YouTube te bekijken is. Deze populaire succesgroep lanceerde 2 maanden geleden hier achter ons hun eerste full album dat gelijk naar de top van de hitlijsten steeg. Het vuurwerk waarmee deze band zich voorstelde sprak zeer veel fans aan. Man. Dat vuurwerk was toch wel even schrikken. Ja. Dat was de max, hè? Hij gaat Oscar en Freek hun gezicht moeten zien. Ik denk dat die iets totaal anders verwachten. Ja, misschien meer zoiets. Ja, zoiets. Tada. Maar ik stel voor dat je de wand terug dicht doet, want er kan altijd iemand binnenkomen. Waarom? Kom hem halen. Kom. Komen halen? Oké. Zeg, Quinten, dat was wel kunnen waarschuwen, hè? Dat je vuurwerk ging afsteken op de pers. Sofieke, ik wist niet wat er met mijn badge gebeurd was. Ik wist alleen dat ik hem kwijt was. En met Freek en Oscar, ik wou gewoon geen risico's nemen. Ja, maar ja, wat? Zijn dat wel luider, Quinten? Dus de spectaculaire perspresentatie was eigenlijk al heel goed gedaan. Ja, absoluut. Ik bedoel, je moet natuurlijk wel de beperkingen kennen van de vier. Ja, uiteindelijk maken ze alleen maar een beetje muziek. Ja, ze moeten wel beseffen dat er toch wel heel wat meer bij komt kijken dan alleen een beetje gitaar tokkelen. Creatieve ideeën. Ja. Perspresentatie. Wat we nu doen, snap je? Er zit meer bij. Ja, als je hen had dat laten doen, dan staat ze nou waarschijnlijk nog op straat een beetje muziek te maken. Ja, maar ze zijn nu toch ook al heel succesvol. Ja, maar dankzij ons. Ja, er moet een goed managementteam achter staan om er een beetje succes van te maken. En dat zijn wij. Ja. Ja. Het managementteam. Losers? Laat ze maar doen, Sophie. Je ziet toch zelf hoe belachelijk dat ze hun maken? En trouwens, zolang als Alexander onze manager is, dan is alles toch oké voor ons, zeg je? Misschien komen we wel een beetje over zelfverzekerd over. Alleen je moet er rekening mee houden dat wat we doen, dat we daar natuurlijk ook gewoon heel goed in zijn. We hebben een passie ook voor wat ja, we doen. Precies. We willen ze wel helpen naar een nieuw level. Ja, naar een hoger niveau brengen. Zodat ze uiteindelijk gewoon boven zichzelf uitstijgen. Mijn managers. Wauw. Oh, ik ben zo zenuwachtig. Oh, schatje. Alles is onder controle. Hè? Er is niks om u nerveus over te maken. En we hebben nog meer dan tijd genoeg voordat de eerste gasten aankomen. Ja, maar ik moet nog... Kellytje, luister eens. Ik heb deze diner speciaal voor u gekocht, zodat u volledig kunt uitleven. Maar als die job als manager u een beetje te veel stress geeft... Dat... Nee, natuurlijk niet, schatje. Nee, ik heb hier alles onder controle. Oh, maar ik moet nog keiveel van die... Kelly. De manager, die moet niet alles zelf doen. Nee? Daar hebben we ons Bieke voor in dienst genomen. Ja, dat is waar. En Bieke, die gaat ervoor zorgen dat vanaf vandaag alles vlotjes verloopt. Ja. Een klein beetje meer zen, hè? Dat zou geen kwaad kunnen. Oké. Rustig, Kelly. Ja. Rustig. Zen. Ik hoop echt dat onze tweede cd even goed zijn als onze eerste cd, hè? Rustig, hè? Onze tweede cd? Ik stel voor dat we eerst van ons eerste album een blijvend succes proberen te maken. Camille, cheer up. We zijn toch goed bezig?
Ja, we zijn goed bezig, maar er gebeurt ook gigantisch veel achter de schermen. Hè. Mijn pa is bezig met ons in de picture te plaatsen en zo. Ja, maar daar helpen wij toch ook aan mee? We treden gratis en voor niks op de opening van Kelly's nieuwe zaak, de Lollipop. Ja, maar dan nog moet er keiveel gebeuren. Ja, je bedoelt dingen zoals de lanceringscampagnes, de relaties met de pers. Maar de creatieve ideeën en het managementteam, die zijn zo belangrijk. Mannekes, ik wil alleen maar zeggen dat... Maar schat, trek het u toch niet aan? Ze zijn u maar aan het plagen, toch jongens? Ja. Zeg, zou je eens niet gaan kijken in de Lollipop? Even checken of alles in orde is voor straks? Ah ja, klein soundcheckje, dat kan nooit kwaad. Of een checkje van de ijsjes, dat ze nog cool genoeg zijn. Ah! Hoi, bus. Precies grote honger? Zie maar dat je een plaatje over hebt voor straks een ijsje te kunnen eten. Ja? Op het optreden in de Lollipop heeft papa dat niet gezegd? Ah ja. Ah ja, natuurlijk. Maar ik heb niet zo'n grote honger. Maar ik kwam toch? Nee, Lara. Ik heb besloten om weg te gaan. Ja, mevrouw, nu nog op vakantie. Het is morgen de eerste schooldag. Nee, ik ga met hem weg. Ik neem mijn ontslag in als directrice. Wat? Ontslag? Ja, ontslag. En ze wordt mij gewoon allemaal een beetje te veel. Sinds meneer Wild directeur is geworden van de overkoepelende scholengemeenschap, is het gewoon elke dag erger en erger te worden. Ik moet elke dag aan hem rapporteren welke maatregelen ik genomen heb om de werking van de school te verbeteren. Tijdens de zomervakantie? Ja, ja, ook tijdens de zomervakantie. Blijkbaar is directeur Wils niet tevreden over mijn gebrek aan management. Mevrouw, wij vinden u allemaal een superdirectrice. Ja. Dat is jammer dat meneer Wils daar niet zo over denkt. Deze morgen heb ik een aangetekend schrijven gekregen van hem dat hij omwille van mijn gedrag vreest voor het voorbestaan van de school. Maar hij kan toch niet zomaar... Allee... Dat kan hij wel. Hij kan doen wat hij wil. Hij is baas van alle directeurs nu. Ik snap niet dat de koffiebek ooit directeur is geworden, hè? Dat begrijp ik ook niet. Zwat, jongens. Het is heel lief dat jullie zo met mij inzitten. Maar voordat meneer Wils mij kan ontslaan, heb ik besloten om zelf mijn ontslag in te dienen. Veel plezier in de Lollipop. En niet vergeten op tijd gaan slapen voor morgen de eerste schooldag. Pieke. Oh. Kan jij dat dan even aan de kant op? Zeker. Hoe staan de zaken ervoor? Wel, ik ben bezig met niks te doen. Passie. Ja, maar ik ga naar boven. Een paar van die feestverpakkingen halen, hè? Voor de opening van straks. Ja, als je boven komt, links op het schaf. Ja, want ik wou het juist zeggen. Ik ben... Al onderweg. Ja, dat ook. Ja. Oh, en ik heb nog een verrassing. We moeten toch iets vinden zodat Goedele blijft? Ja, maar dan gaan we wel snel moeten zijn, want het is heel duidelijk dat zij heel binnenkort haar ontslag wilt indienen. Maar ik snap dat niet. Hoe kan nu een gewone leraar wiskunde ineens het hoofd worden van de hele schoolgemeenschap? Er stinkt iets aan deze hele zaakje. Misschien is het wel de koffiebek zelf. Oké, mannetjes, we hebben niet veel tijd. Hè. Iedereen aan het werk. Als manager van de Lollipop is het mijn taak om ervoor te zorgen dat wij met een duidelijk beeld naar buiten komen. En daarom... Tada! What the f... Cool, hè? Schattig, hè? Wat is hier precies de bedoeling? Dat is reclame, hè, schatje? Klanten lokken. Ja, ja, klanten gaan dat daarmee wel lokken, maar wat voor soort klanten? Schatje, ik vind het heel tof, hè, dat je zoiets... creatief? Ja, creatief. Naar buiten komt, maar... Maar ik zou het
precies toch nog even in de berging zetten. Ja, alsjeblieft. Ja. Nee. Schat, ik bedoel, er gaan veel gasten komen en er is eigenlijk geen plaats voor je. Schat, dat is niet waar. Hé, maar daarna... Dat is doen ze me. Ja, maar... Hé, liefke. Ik zie echt niks bruikbaar. Hoe is dat nu toch mogelijk? Zeg, Hugh, kunt jij niet achterhalen hoe Wiels overkoepelend directeur is geworden? Ja, ik kan dat proberen, ja. Er moeten toch e-mails of rapporten of zo over bestaan? Ja, ik zal proberen uitzoeken, maar het gaat wel even tijd kosten, hè. Oh, om hoe laat is ons optreden eigenlijk in de Lollipop? Oh, damn, nu! Come on. Excuseer, kan ik jullie een glaasje aanbieden? Voilà, dat is het. Ja, jullie zijn ook gekomen, welkom. Welkom, het is lang geleden. Veel plezier, hè. Ah, en hier is dan... Ik weet niet, maar ik ken u ergens van, hè. Welkom, meneer de burgemeester. En nog eens bedankt dat u kon komen. Ja, natuurlijk, de burgemeester. Straks zijn er gratis ijsjes en die zullen er wel in kunnen, hè. Ja, er zijn nog mensen die ervoor gaan. Hallo. Glaasje? Mastig. Oh, merci. Dank u wel. Heel plezierlijk regen, hè. Nogmaals bedankt allemaal om aanwezig te zijn op de opening van mijn Lollipop. De coolste diner van... De diner. Wat? De diner. De diner van hier tot kinder. Is everybody happy? En straks komt dus nog de super mega coole band Skills optreden. Woehoe! Maar in afwachting heb ik... Lollipop, ja, onze ijsjes zijn echt top! Je opent alle dagen van de week voor wat ijs of voor een shake. Tot zover deze prachtige Lollipop Rap! En nu namen de hand voor Skills! De waarheid, alles op zijn kop, lijkt het leven een wedstrijd. Hey, het is oké, we zijn er als het nodig is. Dus laat je maar horen, want wij zijn daar. Voor elk probleem. Als jij, je moet toch geheimen hebben, hè? Mereltje. Ah, dat is mijn dochter. Ik ben binnengeraakt op de server van de bewakingscamera's op school. En daarop is te zien hoe dat Wiels in ruil voor geld een document krijgt overhandigd van iemand. We moeten die te pakken krijgen. Sophie, we hebben bezoek. Maak dat je weg bent.